Aanstonds worden 6 militairen van majesteitswegen gedecoreerd voor getoonde moed onder vuur. Het kruis van verdiensten dat zij krijgen is in de Tweede Wereldoorlog door koningin Wilhelmina ingesteld om diegenen te eren die zich onder vijandelijke actie moedig en beleidsvol hebben onderscheiden. De kruisen zijn een teken van erkenning van de onverschrokken opoffering en de moed die onze militairen wereldwijd aan de dag leggen. We reiken er vandaag maar liefst 6 uit. We kennen hiernaast ook nog een ereteken van verdiensten toe en 2 NAVO-dapperheidsonderscheidingen. De onderscheidingen van soldaat eerste klasse Wesley School, die hier vandaag 2 wordt gedecoreerd, zijn hem postuum toegekend en worden aan zijn ouders overhandigd. Voor hen en voor Wesley's kameraden kan dit verlies op geen enkele manier worden goedgemaakt. Wel kunnen we Wesley School, Aldert Poortema en allen die sneuvelden op respectvolle en liefdevolle wijze eren en herdenken. Dames en heren, buitengewone omstandigheden leiden tot buitengewone gedragingen en buitengewone gedragingen resulteren in deze buitengewone plechtigheid. Wij mogen vandaag trots zijn op onze krijgsmacht, trots zijn op ons commando landstrijdkrachten, maar bovenal trots zijn op deze geweldige militairen.